Welkom Weegschaal, het is maand van september. We gaan even kijken wat is hier. Niet vergeten, thumbs up en deel deze video's. De maand van september is voor jullie. You come after wie je vijand is in a corporation institution, some sort of a geheim contract that was created, a family that is a wealthy family, hoe deze family komt op zijn wealth, geld, zijn rijkdom. Sommige van jullie, ik zie dat sommige van jullie komen achter dat een kreef hebben getrouwd in een familie door rijkdom. En je komt daarachter en recognize dat de enige manier dat de kreef is connected met deze familie is door rijkdom. Dus we zien het geheim om over een nieuw start en hoe sommige van jullie krijgen je rijkdom of hoe een kreef heeft zijn rijkdom, is een kreef van de buitenlanders, hoe een kreef van een Leo krijgt zijn rijkdom verandering voor deze kreef. En deze Leo, omdat de mens is nou van op de hoogte eind voor een maak mensen. En soms soort van gestrest situatie voor jullie weegschaal. En jullie weegschaal komt op de dat een scorpion, there is a andere persoon in a scorpion leven. As you have an affair met a scorpion, you come after that there is een andere vrouw in deze scorpion leven. A resolutie is hier en mensen recognize some sort of a geheim dat was gehouden tegen een stiermaker of steenbok person. A bank financial institution hou vast nou op een steenbok man die recognize wat deze steenbok man heeft gedaan. En in de house of karma, heel veel van jullie zit karma met de great person te verwerken en een groep van vrienden. Je zit karma met deze mensen te verwerken. Nou, het is een maand van heel veel problemen in een relatie. Eerlijk probleem, relatieproblemen dat jullie moeten verwerken. Oké, als we bekijken de eerste huis. De eerste huis is dat jullie recognize dat als je bent getrouwd met een buitenlandse persoon, je recognize dat deze buitenlandse persoon heeft heel veel geheim. Je was daar niet van op de hoogte. Je komt achter de leugens en deceptiveness van een buitenlandse persoon. Deze persoon is een ram. Oké, is een ram. En de tweede huis van de huis van de bank financial institution. A bank financial institution recognize what the stiermaker of steenbok person heeft gedaan. And some sort of a resolutie komt hier. En die gaat problemen oplossen. Dus a bank financial institution recognize that the steer person have created some sort of a criminality, okay? Dan we zien de theft. Mensen recognize dat een boodschappen in een ander land heeft gecreëerd some sort of a huge theft. Dus some sort of a secret contract was creëerd door een boodschappenperson in een ander land. Deze boodschappenperson in een ander land creëerde some sort of a contract dat was niet boven water. Geheim contract om mensen in bepaalde landen te komen. En die hebben crave, some sort of a geheim contract voor een crave om in Nederlands te komen aan de volste benodigdheid, oké? Mensen nou recognize hoe een crave of een crave family heeft veel geld en veel rijkdom is door stelen van andere mensen, is door te zoeken rijke mensen en connect met rijke mensen family en gaat trouwen in rijke mensen family. Dat is al een kreef bij jullie terechtgekomen. Is een kreef en een boodschap. Zoals de boodschap en de kreef en familieleden die op zoek naar rijke buitenlandse mensen en gaat in de familie dat ze moet gaan trouwen en zo. En dus is waarom ik heb jullie gewaarschuwd, je hoeft niet te trouwen. Nederland is een liberaal land dat je kan gewoon samen wonen. Het is makkelijk om te samen wonen.
conflictsinformatie komt uit over een Leo en een direct end, een ontslagen, een direct end voor een Leo, man of vrouw. Mensen hebben dat en informatie en recognizen de onheilige spelletje of een Leo of een groep van mensen en het komt tot een einde. De geheim van een maakmensen is nou uit. Die komt achter wat een maakvrouw heeft gedaan. De logens en deceptiveness van een maakman of vrouw is nou boven water gekomen. Verdriet voor deze persoon. Misschien deze maak is connect met jullie weegschaal verdriet. Weegschaal mensen in je huis, jullie vrouw heeft stress om heel veel geld moeten terugbetalen. Dus jullie weegschaal vrouw hebben eigenlijk een bank financial institution of zo. Stress is hier omdat je moet heel veel geld gaan terugbetalen. Dus jullie weegschaal is in some sort of a stressful situatie waar heel veel geld moeten nou gaan terugbetalen naar een bank financial institution. En sommige van jullie is connect met een groep mensen die hebben heel veel geld opgelegd. In de huis van de 8th huis, heel veel van jullie komen achter dat er was een derde vrouw in je relatie, een derde vrouw dat was in je leven. Heel veel van jullie komen achter dat een scorpionetje heeft gelogen en die hebben deze scorpionetje gepakt. Want de scorpion hebben data en informatie en het gelogen over iets. In de huis van buitenlanden, ik zie sommige van jullie weegschaal, geef liefde aan iemand in het buitenland, misschien een stiermaker of steenbok en probeer some sort of a oplossing voor deze buitenlanden mens, omdat je recognize wat mens heeft tegen deze persoon gedaan. In de huis van de repetition, de 10 house, ik zie dat sommige van jullie repetition, een scorpion dat je uit probeert je repetitie kapot te maken. Mensen nou recognize dat de scorpion zit te liggen en bedriegen. Dus dat is best wel een goede. In the house of groups van mensen, a bank financial institution, is nou van op de hoogte wat een tweelingman of een steenbokman heeft gedaan. Die is nou van op de hoogte dat de tweelingman en een steenbokman proberen heel veel geld te nemen. En ik zie dat zoals de Bank of Financial Institution gaat even een steenbokman aangepakt voor de logens en deceptiveness. Is alsof deze steenbokman gebruikt iemand onder data en informatie om some sort of a contract of lening te krijgen. Deze Bank of Financial Institution heb ik gezien. Geen succes en ik zie problemen voor een vispersoon. Visperson is nou opgepakt. Geen succes voor deze visperson. Mensen recognize dat deze visperson hebben creëer een zeer deceptive spelletje. En deze vismensen is opgepakt. En deze vismensen is like, wow, wat is dit? Dus ik zie dat jullie weegschaal mensen hebben achtergekomen dat de vispersonen hebben een fraud of some sort of oneerlijk spelletje. Iets dat was niet door de bocht en deze persoon wordt direct opgepakt. Dus, dus dames en heren, het is een maand van vuur, oké? Dus realiseer dat. In de eerste week, sommige van jullie komen achter dat Aram was je grootste vijand. Conflicts met u en Leo, een eind komt. En ik zie dat de boodschap, de persoon of jullie, geef liefde aan een kind of een kind. Geef liefde aan jou, omdat de kind recognize dat je hebt heel veel stress. Heel veel van jullie had een steenbokperson tegengewerkt en nou mensen nou recognize wat jullie hebben gedaan. Dat jullie hebben probeerd samen met een ramperson, een steenbokperson te blokkeren. En mensen is nou van op de hoogte.
In de tweede week, je wil een nieuwe start. Je draai je rok aan een Leo. En je gaat vooruit gaan. Maar ik zie dat jullie weegschaal moet heel veel geld gaan terugbetalen. En die gaat een groep van mensen, een groep van kennis wordt gepakt. Heel veel van jullie is verrast en is van je slag gegaan om te weten wat deze persoon heeft gedaan, deze groep van mensen. Sommige van jullie willen een nieuwe stad, een nieuwe samenwerking met een maak of een stembok. Het gaat niet lukken. In de derde week hebben jullie mee te maken met je mannen of je vrouw, je vader of je moeder, je zus of je broer. En grote problemen, geen oplossing met de situatie, met je familielid, oké? Heel veel informatie komt uit over een Scorpionnetje, oké? En die recognize die informatie was niet waar. Dan we zien problemen als je bent getrouwd of some sort of a geheim contract that was creëerd. Is as if mensen had betaald onderneath de tafel van some sort of a contract, oké? A bank financial institution gaat keihard opstaan dat jullie weegschaal mensen heel veel geld kan terugbetalen. Een cycle is geholpen. Mensen hebben achtergekomen, heel veel data en informatie. Geen succes is hier voor jullie weegschaal mensen, omdat some sort of a problema issue. Dus sommige van jullie weegschaal mensen moeten stembok person heel veel geld kan even terugbetalen. Of een groep van mensen. Group of mensen is bank, financial institution, lening, organisatie, institution, oké? Geen vooruitgang voor sommige van jullie weegschaal mensen van wekens dat sommige van jullie weegschaal mensen is bijgetrokken in een situatie. Mensen nou zitten bekijken dat sommige van jullie weegschaal mensen had proberen de repetitie van een stembok te slecht te doen. En mensen nou recognize dat de waterman een jong stier maken of steenbok en een kreef hebben some soort of oneerlijk spelletje gedaan. En zo is het jullie waterman, jullie tweelingmen, weegschaal mensen hadden daarbij geholpen. En nou mensen is nou gaan zien de geheim wat jullie had gehouden met deze mensen. Dus 3 mensen. Als je bent bevrienden met de waterman, steenbok en een kreef. Mensen recognize dat jullie weegschaal mensen hadden ook samengewerkt met deze mensen om de repetitie van een steenbok person te beschaden. Oké, dus het komt best wel uit. Relatieproblemen, heel veel problemen. Vrouwen zitten na te denken over zijn relatie. Mannen met geld, over geld, maar geen relatie. Dat soort van situatie komt hier helpen. Heel veel vrouwen zitten na te denken. Heel veel financial issue. Oké, financial problemen. Dus mannen hebben geld en die proberen bij een vrouw te kijken. Mannen met geld wil bij een vrouw kijken en op zoek naar een nieuwe vrouw. Ik zie dat soort van situatie. Maar vrouw maakt zich zorgen over zijn relatie en zijn financial status. Oké. Dan zien wij dat deze maand is een life experience, some sort of data informatie is uitgekomen over jullie weegschaal mensen. En die gaat even zien dat sommige van jullie weegschaal mensen had gehouden some sort of data en informatie achter. En deze data en informatie moet echt in een systeem verwerken en je had dit achtergehouden. Om een steenbok person te blokkeren. Mensen is nou van op de hoogte en ik zie dat de Ogen Authority komt binnen omdat die recognize dat jullie weegschaal mensen willen een nieuwe contract creëren bij de gebruiken van een steenbok person data en informatie. Het is nou all uitgekomen en een cycle is beëindigd omdat ze gaat de situatie corrigeren en je verloor je baan. Oké? Die gaat geen excuses aannemen van jou. Die gaat even zien dat het was expres gedaan. Ik hou van jullie. Ik moet weg. Namaste.